belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Roetmilda Lamoni-Cecilia, heeft een oproep gedaan aan de bevolking om te solliciteren bij het nieuwe Sandals Hotel. Dat komt op de plaats van Santa Barbara Beach. Volgens de minister zijn er nog vele functies open en wil Sandals op 14 april opengaan. In totaal zijn er 1000 vacatures voor Sandals. Als er onvoldoende mensen lokaal solliciteren, mag Sandals naar het buitenland gaan om mensen te werven. Maar de intentie is om zoveel mogelijk lokalen aan het werk te laten gaan bij Sandals. De politie heeft gisteren een 32-jarige man aangehouden in zijn eigen huis. Het is een oud-medewerker van het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Hij wordt ervan verdacht coronagelden op zijn eigen rekening te hebben gestuurd. Dat geld is bedoeld voor mensen en bedrijven die het moeilijk hebben als gevolg van de coronapandemie. Maar de man zou dat geld op zijn eigen rekening hebben gestuurd en voor zichzelf hebben gebruikt. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De kustwacht op Curaçao heeft gisteren in de vroege ochtend een boot aangetroffen op zee voor de kust van het eiland. Daarop zaten 13 ongedocumenteerde Venezolanen. De speedboot had motorpech en kon niet verder varen. De Venezolanen zwaaiden met zaklampen naar de kustwacht. Alle 6 mannen, 6 vrouwen en een kind zijn aan de kust gebracht en aan de politie overgegeven. De boot leek geregistreerd op Curaçao, maar dat zal waarschijnlijk om een vervalsing gaan, zo heeft de politie laten weten. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren een straf van 6 jaar en van 10 jaar geëist tegen 2 mannen. Het gaat om de 85-jarige Felipa en de 31-jarige Lopez. Beiden worden ervan verdacht een reeks van overvallen op mensen op Curaçao te hebben gepleegd. Beiden zaten ook eerder vast. Lopez heeft 19 dagen nadat hij vrijgelaten werd alweer een overval gepleegd. Volgens het Openbaar Ministerie moeten de 2 voor langere tijd opgesloten worden. Opmerkelijke videobeelden van een diefstal in Montaña. 2 mannen stelen daar de schoolhekken van de Maristella VSBO in Montaña. Ze nemen hun tijd en gaan er uiteindelijk met 2 grote hekken vandoor. Niet zo lang geleden waren eerder al hekken gestolen bij de Maristella VSBO. De nieuwe hekken waren teruggeplaatst na een fondsenwerving. De Extra schrijft vandaag dat de politie laat weten dat het aantal gevallen van relationeel geweld op Curaçao aan het toenemen was. In de week tussen 31 januari en 6 februari waren er maar liefst 9 gevallen waarbij de politie moest optreden. Ook zijn er voor mensen gearresteerd. De gevallen vonden plaats over het hele eiland. Curaçao gaat de situatie rond de shirtsponsoring van Ajax intern analyseren voordat er naar buiten toe uitspraken over worden gedaan. Dat heeft de minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, tegen Nederlandse media gezegd. Zondag werd bekend dat directeur voetbalzaken Mark Overmars per direct was vertrokken bij de club omdat hij gedurende langere tijd grensoverschrijdende berichten aan meerdere vrouwelijke collega's had gestuurd. Hoofdsponsor Ziggo liet eerder weten de ontwikkelingen bij Ajax nauwgezet te volgen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.